mooi ver. Nou moet je recht terug. Dan kan ik moet nog een wiel afblazen. Kijk, als je wil verder gaan is dit zo je moet. Yes. En dit is nog niet eens zo kwaai gedaan, hij is nog onder. Ja. Als we van hier afgevat het, dan is het.